En het decor wordt weer ombouwd. De diploma-uitreiking die we nou filmen. Ik ga naar je outfit. En als het goed is, ga ik nou op de badjuf, natuurlijk badjuf, stoel. Die hegen, die bouwt je. Cool. Ja. Ach, hier is die foto. Hier zie je mij opzet lezen. Goedemorgen! Zijn jullie wat jongens? Hoi. Hoi! Nou, goeiemorgen! En naar je daar en naar je vlog. En naar je daar en naar je vlog en naar je daar en naar je clip. Ja. Gaat het koud, ja? Oh, kom hier, kom hier. Joet de clipopnames voor het Veske zwemdiploma A. En deze jeugd ze me Joet helpen. Ik ben de badjuf en je bent mijn leerling, Joet. Dan werden ze wat nice. We gaan Joet in reetgiel. Dus al je reetgiele tenues. We zullen eens even omklaaien. En ik neem je Joet bij mij via het net te abonneren. En te liken. Goedemorgen. Goedemorgen. Hast je zin in Jara? Ja. Ja. Dus die man wie vanmorgen ook al betiert eruit van die hier. Ja. Het zit wel echt super mooi. Heel leuk. Nou ja, de jeugd gaat eerst dus in de lange kleren en Azen in zwemkleren. De eerste scène is door in de lange kleren. Dat ze hun omklaaien naar zwemkleren. Maar wie doe ik voor de scène dat je hem weer omklaaien naar lange kleren. Die doen ze voor één keer. Dat is in die pashokjes daar natuurlijk. Ja. Dus Kan de kachel nog even opwarmen hier? Hè? ja. Ja. Vliestekens van mij. Ja, je mag al lekker de dikke jas doen. Dus, ja, ik zal niet hier even doen. Oké, we beginnen even bij Tante Sjen. Tante Ilse is bezig met Tante haar hier. Hallo. Dit een hele stut, toch? Ja, een hele stuk. En daarna nog wat krullen eronderin. Ze ben nou echt bezig met de ballen. Oké, eerst even naar Olaf, Jan en Saken. Wat ze ervan vinden. Hoi! Vind je het leuk? Ja, die had zo'n speeltje. Nee, niet hier rekkeldingen. Ze draaien een speeltje. En zo ziet het er van bovenuit. Dat is de ballen. Bak. Die ging Ik wil straks inspringen. Daarvan hier de doosgeleerd. En daar binnen de pashokjes. En er zijn nog al die leuke dingen. En ik verklap één dingetje. Ik maak van een mini te planken in de ballenbak springen. Dus dat is heel leuk. Ja, ik ben nog bezig. Hoe laat is het nou? Oh? Zo. Dus kwartier voor 9 en 9 beginnen we. Dus ja. Doei! A few moments later. En we binnen wel los. Met je machine. Hoe leuk. Feestje, hè? Het is leuk. Nog maar een keer. Onderin komen. Hey, nog maar een keer. Het is leuk. Leuk. Oké. Jarret, nou die lijn naar de overkant. Rolf Jan, show zo'n hoekje. Hey, wat wordt het? Zo, Rolf Jan. Hey, ook. Ja, zaken show zo'n hoekje naar Rolf Jan. Show voor zo'n. Ja, iets verder om het hoekje zit. Nog een keer. Hallo. Hé, gooi maar even wat naar hem daar. Ja, mooi. Mooi. Ja, even wat verder omklaaien. Ja, als je doos om het hoekje. En Rob Zakers. Ja, leuk. En met je machine. Zit ze direct, gaan we klaar voor? Gastkleer. Ja, slippers we maar even onder. In de tas, denk ik? Ja. En Liz nog bij het zwembad. Ja, die ligt ja, nice zwem. Dat was mooi. Ik vind die cool. Heerlijk. Eerst om die te Maar ik niet teenkinderen direct net erom. Nee, doe ik geen teenslippers aan. Heel niks. Waarom had ik deze besteld, zaken? Ja. Bergen nou, jongen. Ja,
Hey, begin hem draaien. Sleep maar erin. Er zijn rollen tussen. Ja, wacht even. Oké, dan was er een zaken fans al wist. Maar dan. Nou, kom er maar bij, dus ik dan neem. Ja, dat is die Jensen. Zag je hem uitgeschuiven? Waar ik ben. Ja, precies zoals ik sta. Dus kom er maar onderaan. Nee, die is op actie. Dus, oh, dat is het ding warm, jong. Nee, hè? Ja. En dan s'avonds die stream in en dan zit ik ja. En dan die is naar de spiegel en dan doet hij staat in hier goed. En dat hij, omdat Jan, in de spiegel zit, dan doe ik stoot doen. En dan neem ik helemaal los. Take 2, take 1. En actie. Ja. Iets dichter hier. Iets dichter. Nog even een keer van in. Nou, een keer. De klappen met zo moet het al. Even ons. Oh ja. Yes. En even de handjes naar Even voren. vanaf het begin. Ja, naar de stengels. Ja. Dus die benen die meteen voorbij wijzen. En het decor wordt weer ombouwd. De diploma-uitreiking geven we nou filmen. Ik reken naar je outfit. Want volgens jaar liet je op mega Mindy. Nou, we doen nou mega shitsy. Even boven zien. Ja, ja. Oh ja, hier is het lekker warm. Maar je bent heel de tijd in zwemklingenachtig. Maar hierboven is het ook lekker warm. Oh, je shirt is ook leuk, hè? Ja, chef. Ze hing je de ballon op voor de laatste scène. Die kon dan alweer los. Ja. Maar Hallo. Ja? Ja, wist. Ik hier witte leesjes aan. Leuk. Ergens. Mooi met een grappig verhaal. Ja. Ik ga Laura uit de schoon. Helle. Die hele mooie gele schoon aan. En die hier toevallig gele schoon aan. Ik zei, die moet ik even hebben. Dus die had nou mijn schoon aan. En ik ga schoon. En jong, het ken je al hier. Ga ze voor? Wisseling. Tja. Was perfect. Thanks, mate. Ja, graag gedaan. En de zwemdiplomas lezen clear. Hopen dat hij niet afgaat. Leuk. Broertje aan. En natuurlijk. Zaak Thomas. Boukje zie ik het heger op. Nee, die kan vast zeker. Dat je hem zo meteen gewoon kan loslaten. Take 1. En actie. Oh, wacht nog even. Even wachten nog even. Nog een keer. Juichen pas als je hem hebt. Oké? Word vrolijk. En actie. Nou, en ik ga me weer omturnen in het laatste setje. En als het goed is, ga ik nou op de badjuf, natuurlijk badjuf, stoel. Die heger, daar je boutje had. Dus binnen een beetje Baywatch-achtige outfit. Nee, niet met de poten. 5 minutes later. Lager zakken. Jul. Oké, nog een keer. Hetzelfde rondje. Oké, en nog een keer. De maaltijd zit erop. Wij zullen even lunchen. En dan aansluiten erop met de midjes dingen. En dan gaan we echt in het bad en zo. Dat soort leuke dingen. Maar we gaan dus eerst even zo lekker lunchen. En Maarten, even zien hoe lekker dat er alweer uitziet. Maar misschien van alles wat. Lekker eten alweer. Lekker eten. Ben je hier mooi even aan het chillen, jongens? Wat ben je aan het spelen? Ik speel je hoofdstad en als de
roept Jan. En dan als dan om het drinkje gist, Ja. maar dan had ze zo'n donut. Ja? En als dan om het baltje gist, Ja. dan had ze een punt. Oh. En dan was het, dat is zo dat hij dat doen. En wat is het Rolf Jan? Hitmaster. Hitmaster. Cool man. Nou, je kan correct en de mama aan ze weer op jongens. Ze maakt je nooit naar je dik kleden. Maar misschien, al je water. Is dat wetter? Ja, dat is water. Just toch wel? Nee. Net echt, hè? Ze berenwetter. Doek. Dat kan. Volgende scène, de choreografie in het wetter. En ja, nog één keer omklaaien. We gaan naar de laatste 2 scènes die we nog opnemen moeten in het ballenbad. Nou, daar hadden de jongens natuurlijk heel veel zin in. Ik zie met jou omstroepen, dan kun je wel los. Ja, dan moet hij nog hier. Ha. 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 Hoeft niet meer. En mem hoeft net meer mij. Lucas está stemo, hè? Dit zie je net? Dat, nee, het is niet zo. Maar dat is wel fijn misschien. Hè? Zal ik hem draaien? Oké, hè? Ik denk dat ze gewoon achterop vallen als een plank. Heb er maar. Ja, als een plank. Hij rent, hè? Oh, die zonnebril aan elkaar? Cool. Woe! Zit er heel vet in. Ja? Een beetje in het midden van de plank. Het is nou een beetje op een rechterkant. Als een plank, bij de voorkant. Ja, zij. Heel goed. Heb je hem even, hè? Actie. Als je hem naar boven. En 2. Ja? Ja, dat komt je. En maar van hand, dan ben ik wel weer te weer. Maar gewoon zacht. Ja. Ja, dat is goed, man. Ja. En dat is een plank, hè? Weet nou al die ballen uit? Ja, dat is oké. Concentratie. En die hoort wel maar even zitten dan. Handen op zijde. Ja, maar wordt ze met de boven door? 3, 2, 1. En actie. Oh! Versta ik Rolf Jan? Kom je hoor! Straks kipplanger. Kom maar. Dit is leuk. Voorzichtig op die plank. Ja, Hartstikke leuk. Net die nemen. Zeg maar met me mee. Zaken even nog tellen. ja, dat zaak me. Kan je rollen? 3, Omdraaien. Oh, omdraai. 3, Achtermoedrandje. 2, Omhoog zin, hè? Daar heeft de camera. En vallen maar. go! Oh, oh, oh. Oh ja. Hij stopt. Recht, stop. Maar je ziet het door de trap. Nou jongens, heftige shots. Ik krijg maar die ballenbak. We gaan ook nog 1 of 2 shotjes met jullie ook. Nog wat extra. Maar de grote hoepels en de dingen. Die hebben nog wat te aan deze hoepels. Dus nog even wat laatste shotjes erin. Has een mooi jurkje, maar jaren. Ja, ik ben Zimmerman. Zimmerman. Oh ja, dat past op die thema. Hier wel Kim. We zitten nu in het ballenbak en we beginnen scène opnemen. doet al jaren? Ik moet vloggen. Dus je zin nemen echt op, man. Oké. Stier voor jaren? Ja. Ja. Oké. Wel goed? Ja, erin. Scène 3, take 2. Recht op zitten. Ik spring, dan kan erin. Als hier kniel
En ja, het shot waar ze alle jaar op wacht, haar vooral zakenroelen Jan. Ja, dat wie er al langer in. Ja, de ballenbak jumperij komen we dat hè? Leuk, leuk. Voorzichtig zaakje. En actie, jumpen! Hoppa, woehoe! En rol wel erachterom. Wacht even. Ja, nou maar even lekker wat zie je bal, hè? Kom maar. Nou jongens, alles stiert erop. 2 dagen filmopnames voor Rapgrut en zwemdiploma A. Wie het leuk jongens? Ja? En wat zeggen we dan? Vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtonk omheen en via het net de chill op te downloaden. En een uitzichtvlog!